geven. Ik heb dat voor je. Ja, dat is man. Los van u. Ja. We zijn voor elkaar in de studio, zijn hier, hè? Ja, het is ook. We zoeken een oude kabel van 82. En toen hebben we haar gezegd. Iets aangeraakt van iets van 30 jaar terug. Wat voor je geappt met die? Kijk. Heb je die oude kant hier? Dat is een beetje box. De oude kant. Dit is heel belangrijk. Welke oude kant? Nooit van het jaar. Zijn jullie een voorstel aan die operatie? Dat je zo pas zegt voor de kopie. Oh, is haar gezegd voor. Wat is er? Gaat dat niet als reden? Ik heb 40 à 50 jaar kennis door. Oké. Dat is een beetje op. Maar u wilde dat ene in informatie eraf halen, toch? Ja. Ja. Dus ik heb misschien kan hij het. Ja. Ja, toch? Ja. Ik maak ook. Ik heb een jonge harde safe. Misschien kan hij het. Ik heb een harde safe. Bel u. Ik was bij Radio 10. Echt vanmorgen. Fysiek aanwezig. Nee. Oh, ik weet al. Ja. Ze zijn permanent. Ze zijn er. Ja, ik heb het. Is het live? Ja. Dag mensen. Drink ze, wat is het? Goedemiddag beste luisteraars, beste kijkers op Facebook. Ik heet u van harte welkom bij deze Majausu van 2 november 2024. We gaan rustig op het einde van het jaar aan. Rustig. Volgens mij keihard. En mijn naam is Hans Paters. Ik ben fiscarie van Tabassi Ramonak Wind Instituut Kunye Akata. En vandaag hebben we een thema en dat luidt als volgt. Kon liba noelon kon watra. En wat dat betekent en wat daar omheen ook mee samenhangt, dat hoort u straks van Tabassi Ramonak en Bassi Nicole. Ik geef het woord ook gauw door. Zet uw ogen op, standje open en luistert u goed. Dan leert u het meest. Yes. Tabassi Ramonak. Hij is ook even aan het luisteren nu. Ja, toch? Ja. Dan geef ik het woord aan u. En, u kunt al heel mooi groeten, vind ik. Dus vraag u om dat te doen. Madan Jabra, Madan Jabra, Madan Jabra. Mi pichun otofri boy. Ni baro bla in nefu nanake jaman ke jampo. Wees gegroet, wees gegroet, wees gegroet. Ik groet in het naam van de Almachtige Jehovah. En ik groet in ieder waar zij zich ook mogen bevinden. Den zesieken. Zij die een sterfgeval hebben, wasari odi, en zij die het beentje voortzetten om een betere toekomst voor Suriname te creëren. Alle power, alle sterkte namens de Almachtige daarboven. Maar wij betonen direct onze medeleven met de mensen die gezonken en gelukkig nog gered zijn
naar de Apura hè, in de buurt. En ze hadden overal wat speurneuzen. En we betekenen onze. Ja, Aminka Wakatra Fasi, maar ga doen one awakaso. Mijn alliance met de tang en Libisman en Libium Libi, voor Grontapu kan go voor. Mijn Libi wa Libi diwa, die gezond, probaat en abi toegevoegd worden die a gemeenschap. Yes, we tak gado tangi dat die school toen aan de omstanders je pi dat die des met haar Libi. Nanga den boeien is a gado poterikio. Ja, dat bent de a odi. En met die akata odi, akata span, bing, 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 a kurso. En baka. En akatana leko abblas ba. Esmara, esmara. Maar een asmara is dan echt even, maar dat wordt direct uitgezet. En dat met jou een boomvoet voorgezet, gedisciplineerd, no-nonsense beleid op een schroepsverband, een instituut of wat dan, wanneer je leiding geeft waaraan niemand moet iedereen zich moet houden aan wet en regels, zowel de leidinggevende als de mensen die daaraan mee helpen, meesturen. Dat van een woman beleid, maar de wet en de regels etaki. En dat is akunye akata kondre. En dat na instituut, en dat smelt er over geestelijk in apartheid zijn ontstaan. Wet en recht maken vrij. Ja. Mooi gezegd. Ja, precies. Recht gezegd. Ja, zo. Dan gaan we naar Bassi Nicole. Zal ik de camera even draaien? Bassi met Bassi Kide. Ja? Ja, is een klein beetje babbelen. Ik ben de enige hier als Bassi. Ik ben de spelverdeler. Ja. Bassi Nicole. Oké. Yes. De katholische assemblée. Goedemiddag alle luisteraars, alle kijkers en welkom bij, ik ga het gewoon kort houden zoals elke week. Welkom in dit geweldige programma, ook al zeg ik het zelf, want ik geniet er zelf elke week ook van. En nee, dat heb ik niet gezegd. Oh. Ja, dat heb ik niet gezegd en ik heb een heleboel geduld. Ja, ik groet alle mensen te Akata Kondre. En ik neem me Jootje Arewaka. Ga gewoon, ja. Ik ga er niet te veel tijd aan besteden, ik heb iedereen gegroet. Wat Tabassi allemaal heeft gezegd, ik kan het niet overtreffen, dus ja, dat hoeft ook niet. Het was goed en hij sprak namens, denk ik, iedereen hier, heeft prachtig gezegd. Dus dan gaan we beginnen met ons Windy religieus programma. Ja. Ja. Goed, voordat we naar het thema gaan en uitleg daarover, Tabassi Ramaknak, zeggen we dat u de moeilijkste prijsvragen van Suriname kan bedenken. En heel af en toe lukt het dan een groot leermeester of meesteres om er een prijsje uit te pakken. Ik zou de Nobelprijs moeten krijgen dat die mensen aan de nacht willen brengen. Oké, misschien dan, ja, even zijspoor, maar heeft meneer John nog gelachen deze week? Ja, ik maak me echt zorgen naar die voetbalpartij. Hey. Ja, hij heeft wel weer gelachen. Ja, dat vindt pijn, hè. Maar goed, even alle gekheid op het stokje. Iedereen wil ik zeggen, als onze partij in Magcentrum komt, mag niemand voor de Real Madrid. Oh, let u op nu. Nee, dat kunt u niet zeggen. Met deze heeft u zoveel stemmen, voor echt waar. Nee hoor, echt niet. Het is sportief toch, maar we maken haar roze revue. Tuurlijk. En voor een bepaalde mama Harry in Addisia, maar op Jeff nee media. We kunnen je altijd op één lijn zitten. Ja, dus. En vooral heeft Holland een prijs, in heb toch niks met mijn vader. Heeft Holland een prijs, naar een prijs. Heeft Ajax een prijs, naar een prijs. Klaar, punt, klaar. Heeft Robin een prijs, naar een prijs, aan een prijs. Klaar. Oké. Dan gaan we nu naar de prijsvraag. Ik hoop echt dat het weer gaat lukken. Misschien moet ik ook eerst de sponsors vermelden. Dan met een beetje lekker. Ja, eerst de sponsors en dan met Chara prijsvraag. Wat één keer zijn mijn actie. Ja. Eén keer zijn mijn actie, maar je zegt het al. De prijsvraag, oké. Okay. Ja, de camera. Ja. De lat is hoog. Ja, zeker. Oké, okay, dan ga ik eerst vermelden Contour Winkel te Rijsdijk. Stefania's Drugstore is dat. En daar kun je echt alles vinden, behalve de gewone drugstoffproducten, maar ook alles op Contour gebied. En Bassi Nicole zegt altijd eerst de hulp bij... Cultuurprobleem bij, zeg ja, ik dat? Ja, je hebt het wel eens zo gezegd. Maar voor een goede prijs en het is altijd goede kwaliteit. Eerste hulp bij Fanodo. Een sponsor van niveau bij een programma van niveau. Laat ik het daarop houden. Mooi gezegd. En ja, we krijgen altijd goede reacties op de prijsjes die
mevrouw samenstelt. Dus dank ook daarvoor. Dan gaan we naar Telowassi. Dat is de meester der Telo-gerechten en andere gerechten. En die kan dat heel goed bereiden. De winnaar van de prijs die gaat 2 porties mogen afhalen. Aan... En 2 drankjes. Oh, en 2 drankjes. Ja, dus vorige week erbij gekomen. Zeg ik het goed? Ja, Apinti-straat nummer 11. Ja. Dus onthoud die Apinti. Dan komt hij nog wel. Ja. Okay. Eigenlijk zijn het onze sponsors, hè? Ja. Het zijn onze sponsors. Ja, dus ik ga voor iets anders wel bij ze langs gaan. Okay. Ja, toch? Ja. Anne was er trouwen. Juist. Ja, dus het mag. Het zijn onze sponsors. Ik hoop ook dat ze mee... Alleen, in elk geval, mijn summa konami, ik had dit soort geloof met soort partijkleur, je moest een verplichting voor je pio. Als zo mijn summa konami, den wanyandring de musu seri fas manyandring en de musu fas ma abdefano busani. Dus verder mag je dat na onze sponsors van het instituut tot het apartheid, niks aan de hand. Oké, dan ben ik benieuwd naar die ene enkele vraag van u met mij meerdere mensen denk ik. Zo, mijn aksu, ik zeg het eerst in Serantong en dan in het Nederlands. Sang soto kleur kan make you een baby. Ze heb geen geboren pas. Hij kom, ik denk vanaf tangen in 3, 4, 6 minuten. Zo dat is alle een baby eten en een waka eten. Ik heb geen dong, dus van zo'n gelengte. Soort kleur je noemt aan links, rechts of boven en zo. Of sani. Jongens, heb geen dat ik kies een scare eye. Een zere oog. Welke kleur mag je van een baby van dat nog ligt? Zuigeling. Zo'n zuigeling. Mag je niet hangen links, rechts of tap op. Sani, dat heb geen kaisje a kleur dat. Want autaluking. Achting, misschien doe hij taluken, telk een, ook is iets keer hij draait helemaal. En soms, daar kom je nog zelf maar naar zijn dat maar, absa. Maar juist, ik kan bet je, right in tanga seksimo abengba, helemaal pure mora. Oké, dat was het. Oké, en dan. En in pure persist je me, en in tijden zijde. Rond 2:15, precies over een uur, gaan we u de gelegenheid geven om. En dat polerke tje. Prima. Maar het is iets dat je wetenschappelijk ook aan dit zo. Als je met dat ja, no, ik met duim gezogen. En als je bent duim, om maar bij je een bak zijn en bak aan weer. En dat geeft me met dan aan jullie kassen je botan. Juist, dan. Ja, dan gaan we verder. Ik heb een artikel van Facebook geplukt en dat is van mevrouw Patricia Nel, wel bekend. Juist. En ze begint haar bericht. Ik ga het gewoon helemaal voorlezen en dan kunt u erop ingaan. Ja. Familie Lukatori. Dit moet mij wel van het hart. Ach niet. Familie Lukatori. Familie Lukatori. Dit moet me wel van het hart. Onze Witi-religie mag niet met hoofdletters in lijn gebracht worden met Halloween. Ik hoop van harte dat de cultuurdragers hier iets over zeggen. En organisaties op het hart drukken dit niet meer te doen. Wij moeten als Afro's onze waarden, normen en etiketten hoog houden en weten dat banana abiding wimti nangen de cabra le krakabaka givi. Ik zie organisaties dat niet doen met de elementen van het Hindoeïsme, Javanisme of de Islam. En je zal dan horen, wel, er zijn mensen verkleed als nonnen of als priesters. Goed, maar ik hoor ook geen gospelmuziek en dat er met een Bijbel wordt gedacht. Laten wij Halloween ver houden van religie. Ik vind het niet passend en absoluut niet acceptabel. Lobby en blessie. Nou, ik heb het ook ik heb persoonlijk echt naar haar gestuurd. Ja. Ook een voice. Mm-hmm. Ik ben, Tangasam Sambi ben ik heel goed op de. Het hoeft niet dat alle punten. Ik leer Roma Sani voor. En Roma Sani, ik leer Sani voor Patricia Etnel toe. Want volgens mij, ik kon geen politiek. Maar ik kom op een baan en ze refosen me. Maar ben de fosse in de politiek, maar ben de kaffe. Ja toch? Maar ik heb een goede leeftijd dat ik. Patricia met omrammen zeg hoor. Met alle respect, ik hoop dat het u goed gaat. En als u luistert. Ze heeft helemaal gelijk. Omdat ik dit al jaren zeg, maar in een kiesjesje ging. En nu, ik poes en ko echt. Dat ik nog eens maar een ontwikkeling heb ik het gelijk aangegrepen. Maar zo'n steeds je bepaalde zijn de persoon dat jij die ben. Ook het andere feest,
Ik wil het direct aankoppelen. Op 14 februari, hoe noem je het feest? Valentijn. Valentijn is ook Santanis. Na master krooi. Ik heb zelfs aan de nabakken, je neef je Valentijn tak na lobby. Want na tjeri voor umasma. Na de kravans wat vet voor na umasma zien. En daarmee merkte de heerschap. De Luca film, een boek of vende, aan een joke, aan een joke door. Maar we zijn zo genoeg voor Tixan Abraham. Halloween is een duivelse feest. Het is een satanische feest. En dat is hoe we een keer kunnen naar onze heilige mannen. Die scoren naar in. Want wint hij, je mag zien dat je terug naar wint hij. Dan is zo'n mensen maar voor een boemboeje dat je gaat Mexican naar Holland. Zo net naar een omroep voor de tag. Ja, dat is niet dat je jongen. Zo'n mensen die mij gaan voor basker dat je. En dat is echt zijn. En bijna een jongen groep van ding, maar soms die is maar ding. Dus een boening. Dan juist bij de tag aai a boem. Dat je gaat wel lauw los en is dat meer dat beter. Dan me doe dat me doe. Oké. Okay. En mevrouw Patricia Adnel heeft een heel sterke punt als Winti beleider, denkt u? Denk ik. U bent gewoon puur Winti. En daarom ik naar verder heb je en maar, dan dat je alle weer in gewoon want er nu aan praten. Dus Sani het doet met fase en Sani no abikaba in leren voor je. Winti is onuitputtelijk. En daarom is het dat je als je een pak hebt aan dat je steeds bezig bent, maar je vindt steeds bezig bent, maar aan leerstof, het is zo immens, zo diep gaande, dat je normaal kan banen. Daarom moet je tellen dit idee, kron kri, want kron liba, no elon kro watra. Dat is niet zo'n tak drape. Kron liba, no elon kro watra. Aliba kan kron fawani, maar watra sa elon kom, dat no kron teti kan no aschep na normaal watra, alla sani kan doen nga a watra dati. En omdat een famsa vertaling die krolibane long krowatra na pas van jou benaderd als systeem na zo ou roko gi en omdat na dinami dan min a boom toe aan bepaalde zijn daar aansluitend heb ik een reactie vanuit Nederland. En de persoon schreef, ik vergelijk de Wally met het verwerken, CQ, verdrijven van geprepareerde bakro. Na de uitdrijving is de persoon schoon en hard bakro, maar over het algemeen takruzani, satanische krachten. En ook anders van geest, nou, prima als dat gebeurt. Ja, geen probleem. Maar het wil nog niet zeggen dat ik jouw feest met jouw feest moet vieren zonder te weten wat een feest inhoudelijk is. Neem sapsana inhoud, ja toch? En wala toch je poer ogri, maar kan de mine sapnanga sa je poer ogri. Daarom, utaki kroliba, nelon kroatra. En kan de taki mi ewaka via awinti pasi, esuku gado, esuku boom, esuku fdu. En gado sref taki ergens in een boeku. En te do paga te do dati, maar te se embos en hoe je leef. Dat zal jou redden. Ab chimbundi du mosheng zelf smasang du ome ogre gwa strafu tof gado vergifde en gado kaarden kon na dense. Omdat God heel rechtvaardig is. En je hebt mensen in soorten. En soms ma ewan bepaal giyu volgens een systeem tak je na sung waka. Maar nu van jou model aan mijn patroon, aan jou model. Het is wel eens, kroliba no elon kroatra. If you waka long to grond tapu, moet na penja dan met nabja, de waka kodak side of north of west, de yo commit me baka, yo meet me face to face baka, want dat grond tapu long to. Dat inafa waka die waka, alles wat bok yo me kala berdi yo abrala busi yo sarasani, maar na one circle, one loan to ye loan to te kom baka, kroliba no e waka, no e loan kro watra. Yung sabi dati, na deep taki fu gransma, deep filosofi, ek heef je hersen, me go krak yo hersen. Hana samtak dape, mo potent op Twitter in Engels en in kromantik tongo, en dat je begrijpt hoe ze mee bedoelen. Morgen, en in het Nederlands. Oké. Okay.
Een Twitter is tegenwoordig X, hè? Ja, ik zal... Maar ik zit het zo duivels achter. Ja, het is verkocht aan iemand anders en die heeft het zo gemaakt. Ja, X. Maar mijn blijf zetten gewoon op Twitter, hoor. Dat zeg maar. Ja. Niet toe. Dus ik ben op Twitter en ik ben heel sterk op Twitter, dat kan ik zeggen. Ik zou heel graag even in willen gaan op iets wat u heeft gezegd. Mm-hmm. U zei dus dat Halloween een satanisch feest is, maar het is zo nu. Maar het was niet zo, het is eigenlijk het verbasterde van Allerheiligen dat ook in Nederland wordt gevierd. Het is een beetje die voorouderverering waar men niet aan toe wil geven in Nederland. Luister. Maar het is duivels geworden luister. Nu. Dat voorouderverering van Nederland, die denk ik heel veel van Europa. TDB doet de bedien kabouter naar Bakru. Oké. Dus nu als men komt uit de KBM boom. Maar we hebben nooit deel van dat. Sinds Bakru kon ik niet een negatieve schaduwzijde. Een kabouter. En die hebben ze ook in Suriname ingevoerd. Daarom heb ik Bakru in het Nederlands al zijn etaki. Voor bij Hornenslaaf tegen de Nobengwe. Maar die is een fobigisme bij Morotranga. En het geloof heeft ons behouden. Het geloof. Want we kon kali zonder wazanjaso. Wat mag de slaaf meenemen? We hadden niet eens we kregen niet eens een alleen als je gratis naar een brandmerk en veel meer zandel naar Hititroas is aan dit en verkrachting en dat soort dingen. Maar door geloof overleef, geloof is al lowe overleef, tel ik nu weer kom met bakken en dan zou je doen, we creëren drempels naar een hobbels voor een met bakken naar vast. Wel, ik kan tegen je dat min aan zo many sma die gwena achterland de kom bakken. We moxie en we moxie boom op basis van wederzijdse respect en verstandig. Nu het awa osso bigisma bende en we kontroon awa mbaka. En dat winti etaki. Na wamama kuba bobi mi kumamba. Wamama kuba bobi mi sandam. Dat wil zeggen wamma bobo dringi wangru weri wasu in het verleden. En daarom zei we fenozit elkaar baka. Anabna sa maka anabina unjukastam. Anabia matawai anabia luka anabina quinta anabina matawai. We meet no more. En ze hebben ontdekt nu dat je uit familie. Daarom heb je alles maar op een akata sande dat je. Ja, bis maar ik moet het daar maar weer naar. Maar, na parasma. Ik heb verschillende die dat je. Paamaka, parasma toe. En op toefas. En daarom de jeeën dat je of de sma dat je. En zijn de kont waar para, dat je zo'n presa para, je finis maar dat je baka. Dus sande van hoe dan voor. Utaki wano wang. En er is eens gemeenschappelijke iets dat ons bindt. Wij zelf, de Indianen, de inheemsen, ik wil niet het woord Indianen gebruiken, aan de passen naar hen toe. Woordzang gelden die ding, die alles maar aan ding. Wij zijn allen nakomelingen van tot slaafgemaakten. Ja toch? We zijn allemaal nakomelingen daarvan. En daarvoor moeten we een mooi jasje en dasje zetten. We een mooi woord voor dat. En dat denk ik. Dat is maar een complex zo naar die zingen dat. En woord noemt dat noemt dat. Zo maar een schopje of kontij die sra. En dan doet die takje noemt dat en woord. Voei toch. I leer die jasje. Jasje is rekan naar en woord. Nenge konde nenge. Miafo na wambi jari nenge. Miafo na dat. Enzovoort. Dat tegen dat je, dat je reken je professor of je draai op bigisma zijn pot naar je passie, dat je kon verbieden. Wel, teme kon dat power station mee gebruiken, dat ze in een mechanische station. Ik ga zo ook weer gebruiken als ik een vraag van een luisteraar voorlees. Zeg het maar. Ja. Gaat wel even andere kant op, ik weet ook niet of u erop wil ingaan, maar luistert goed. Mm-hmm. Goedemiddag, wat vindt meneer Mark Nak van de benoeming van een kraman voor de Bakabusi Ninge? Het kamp Roos, dit weekend vindt er een vergadering plaats. Wilt u daarop ingaan? Ik wil niet erop ingaan eigenlijk. Ik ben er zondag mensen, op ingegaan, Ik heb de mensen deur mijn standpunt ingeven. Ja. Laat zij maar doen wat zij niet laten kunnen. Juist. Okay. Ik wil niet teruggeworpen worden naar de 18e en de 7e en de 16e eeuw. Dat moet men begrijpen. In een vergelijkzaam dek, bah. In onderzoek zei de agrama stop dat. En als je een stop dat die. Dat je trapt in een val die niet, maar dan nooit meer aan je. En er is een ik heb hoort in seminar, ik heb hoort in dat, ik heb hoort in zo. De grammar zijn de nieuwe tegen je. Grammar bono tegen me drie zijn in dat en minum tegen is maar. Wan grammar, die tang grammar, namelijk is voor jou. En als je zo'n grammar schap dat je eindert naar bakabusie.
En je gooit ons terug in iets. Hoe moet dat? Mie, niet van de onder zijn niet, loe man pas. Hoe ben je naar Pio Dia, Pio Tam, Pio Pio Tam? Wij waren de brug van de weggelopenen en de zij die konden blijven doorvechten totdat er vrijheid kwam. Nou, ik, mijn etap deed ik doen, Sani. Ik heb ze alle, ik niet die de alle zijn mee. Laat ze bereiken wat ze daarmee willen bereiken. Ik zeg dat ik een gramma naar dat je moet aan. Ik zeg dat ik een gramma, een ritueel daarvan, zo immens is. De mensen hebben geen idee waarmee ze bezig zijn soms. En mijn wang, mijn abonboon nevo, zijn daar in niet. Persoonlijk, mijn aanleg zeker de man. Maar, ik was maar met een dag naar mij, dat ik ook een katholische assemble. Wat ik katholische assemble. Dan ben ik niet zo uit de kassade. Maar allemaal naar de telefoon, wakaio. Maar nu, mijn abassief bakaboussi. Mijn wang, mijn boyfou bakaboussi. Maar, mijn man af para. En nog steeds met zo'n algemene leer naar Sarana, naar smakwe kimi vanaf mijn baby. En daarom leer ze op Sarana. Maar het root of misrefi, die mij ontstaan, tussen Pare en Bakabusi, mij ontstaan naar mijn geboren, naar Mokaweg, maar mijn geestelijke ontstaan naar Apleindape, Pegramandjaride. Ik weet waarom, mijn leer ze op mijn motto. Daarom mij kan ik mijn bakafoto en mijn visfoto. De alles maar zei dat hij nog van bakabusani. Maak me accede wan san. Maak de pitje met op a san nono. Mij don ko brada. We dama. Want wan grama yere mi. Alla de grama bus kondro yere no sa metaki. De trutu wan grama da de mi de tem pitje mi. Fai bari bakau sonu. Nanga fau ba u baru feso sonu. Dat no mon wan sabi. Fau baru bakau sonu. Nanga fau baru feso sonu. Noga axis mo te gime fu abakan. Kennis dat hij. Maar je sabi toch zei de agramanschap eindig dat en het is geen makkelijk verhaal. Dan beginnen we bij het lied Aimirorak Libisuma Pichi Lassi de Libi Chemi Masragado. Je sabi zei de asini singi at dipi feng. De meeste mannen sabi, 99% no sabi. En if you go op a beerpunt dat hij op a san dat hij seken waar in de manchaar aston dat hij wordt erger dan Palestina. Je zult zich verstillen aan een steen dat je niet kunt dragen. Want dit is maar gimme, lalala, zeiden die dat tegen mij. Aladdin ben jong, mijn baby, ben mis door mijn baby. Dat onassan dat hij. Daarom de leer met dat Ramon, je hebt daar niks te zoeken. Zelf bakabusi daar je ook aan je, maar nog eens zoeken niks voor bakabusi. Deno sabina na, en plus, asan e de so. Dat naso hebben noemen. Anego so. Ik denk dat ik niet zo'n bepaalde leer van Graman zijn is dom. Deze, de speaker werd pretty te reporteren met Graman. Te reporteren Graman. Sommige weet die weet die foto dat is. Sommige weet die kapitein foto. Sommige doet dat niet. Ik doe gewoon over regels toch? Nou, heb bepaalde opstappen op binnen. Nee, ik ben naar Graman. De Graman voor samen kan gaan, je kan gaan, zodat je hebt hier. Maar bepaalde zijn dedicht serapen die de man op de ana in de man sabi. De man nog zoeken heb ik potaar den tapo. Want als hij lijkt dat hij nog maar tjaren. En zomaar des maar dede. Dus dat een probleem. Zeg ik ook nog bij man dat hij nog bij man zijn. Die dingen moet je keurig op een rij zetten. Als ze op te lossen zijn. Zo niet laat gaan. Want zijn die ewakakaiu. A graman die go sribi fu. Een juka. Graman ga som. Attaki. Want zijn die ewakakaiu. Inaf opolongonen na jeiko. Na fiu. Want zijn die wakap zei ik bij inaf opolongonen baka. Het is jou voorbij. Het regadeert jou niet meer. Dus ik neem ze maar meteen de konaban. Maar ik vond deze debat. Ik dacht dat ik een beetje bolo. Ik heb een paar dat. Ik ben een kar mijn inzani. Een pot mijn inzani. Ik heb duidelijk konden mijn standpunt. En als je een taki. Dan kwam ik. Ik ben een man. Ik ben een man. De moro. Ik heb mijn kondre. Ik heb mijn partij. Ik heb mijn dat. Een tak tori. Ik kwam ik drapen. En als je maar met die kanen. Hampe magremu fu bakabusi Jimmy Konde akatabi folu wangu foti temba luwa isri make de tegi mi sepe fanen da don't stand den sma di kweki mi den biki smaf dena den graman fu bakabusi kweki en sireka den dus ik ben voorspeld en ze hebben alles dat voor mij bewaard op de dag dat Abchina toch geboren ou de soam ching
am sabdeen sandisi. En daarom heb ik die kennis. En wat is dat niet? Daarom is het ja, Ramon intussen niet meer met 100, maar met 200 en 300 jaar ervaring. Ik heb een harde scheef door kraking, want ik ben bewaard bepaalde sani. Neem ook sani en jimmy. En dan ga ik kennis laten conadoren die mensen gaan versteld van staan. Die nuance maar nu abem bijna moro. Niet eens naar tapsi, maar er zijn wawampers naar tapsi, we herkennen baka. Omdat toppers zo tapsi, boem je aan de business maak. En samen de mensen dat samen. Uno na nenge baka piking katibolu wangu saafu piking. Iyere wande wa obya barko na tak mimarons. Iyere wande wa obya barko na taki mi mi lowe ma piching fulowe ma pansu. Tenwa wa windi kisme te ye taki ya lowe ma pansu piking. Das a buskonde esma sabi kaba asma san komotabus. Busi seyi sabi terma taki ey. A obya shimi bons se semik motofia. Finima pansu. Maar die feiten vinden ze deze revie. Ja toch? Maar omgekeerd zijn de facteur met de woorden. Gemeenschappelijke neende. En niemand moet met Afro-Suriname komen noemen. Niemand. Teki moni, nyami por moni fu die in commissie en de sandati. Maar fikami libi mianga asandati. Want aheru me kunra toko ayu. Ik ben geen Afro-Suriname. Ik ben een Surinamer. Surinamer en maar Suriname te lange geestelijke start naar Afrika toe. Ja? Maar ook andere elementen zijn intussen komen mixen. En daarom ben ik gewoon Surinamer. Hoe wij ook hier samenkwamen en zijn grond zijn wij verpand. Klaar. Punt uit. Mijn naam te kaart dat morgen. Mm-hmm. Ja, ik vond het ook lastig. Zoals man nu wanneer een waarheid. Maar ik ga op een seminar en ik hoor tussen alle groepjes one lezing is het punt uit. Maar er mensen die op de juiste plaats misschien hebben bedoeld. Maar als je nu allemaal kennis van gevaar, dan heb je ook mee. Maar die heb je een beetje een beetje komen. Maar van gevaar dat je. Ja. Ah, hier staan je de bakaboussi. Nou, maar no broko a pisi, a geheim dat die. Zij is maar dede zo. Na bakaboussi. Zij de bakaboussi, moeilijk zo. Want troma grama no noti. Trans na pri yo tromen. Zolang je nog los a knoppen dat die na pri. En ik vraag me af of het nog nodig is. Want mi pref mi na nango me na nangwa. Pref mi lukuba nga baka me gwa nga fesi. En soma dem bigi man di ben sapsan moro unu nou. Ala den grama yansi, ala den mandati. Des ma kwa at telefo da pe grama bro su. En so forth. Grama yansi me da laste grama. En soma dem man tapen da pe. Mi sabi seide dem man tapen. Mi kis aleri. En het was terecht. Want je verstand wordt privileer boven het gezonde verstand. Hè? En je wordt kiezen boven het GA. En de vaardigheid naar de shiitaki. Als je goed dik zo aan zijn opo, aan de boom. Want we zijn niet zo'n bakaboussi, die zo'n bakaboussi, maar niet zo'n bakaboussi. En als je bakaboussi hebt, dan val ik maar op een transmaat voor een transpressie. Nee, absoluut niet. Maar van het bakaboussi alle obja praten in Sranang. Dat is een feit. Mm-hmm. En daarom in een goede tessieke mamba zomaar. Deze keer was Godone Yoshi. En mijn hoop, trouwens, smawa neem ik wel, ik denk neem ik wel. En natuurlijk is mijn takanga den belanghebbende. En mijn soorten mijn standpunt. Ze respecteren, ik respecteer. En ik ga niet ertussen komen, ze mogen het wel. Ze mogen het voorzetten. Mm-hmm. En dat ik al mooi zie, meneer, mooi zijn takkie, maar. Asanti o compre alete yogo tano presi to ta quando ti a gromoi aya gromoi meno sap sot kunu bember da of sot heavy bend up of sot brudo be fado da of sambem sa of bumful moni feni me sap ta ka blood health which what blood health can do yo ko breke mo fani ta hiera des mena ta na datif sama wa sanif sadi et ta ferbo fo de menselike ieder die zich daar aan gaat vertellen je gaat je daaraan vertellen. Aan het systeem nog, maar in elkaar nog voor. In het kan mijn telefoon overator dat hij. In het kan mijn straat overator dat hij. En te moet kan hij dan moet je gaan man leki de graman bono, graman de trabiji graman sande. Na een sand dat dol kusam kan aan zijn ook eten. Wie kan de nog kan nu aan zien? De ede kapten. Maar mijn feni, voor pisifa plantage dat hij. In afgelopen jaren gebeurde dat. Mij vind ik persoonlijk.
taki, je wordt er een stam. Je gooit je terug in de tijd. Dit is mijn vetka foto, je vet going aan. Nek je ook ontwikkeling. En velen hebben geprobeerd om profeet Erik te halen voor zeer grondstoffen, zeer discussieerd, dat met hem gaat aan het roepen. Die vreemdelingen, mensen die nog zeer zo schrijven. Daarom ben ik nog een goede man. Make me do samen do. En ik denk dat wat ik doe, ik daarin goed ben. En ik zal bewijzen dat ik uitmuntend daarin kan zijn. Ik zal het ook bewijzen. Mene gwen was tri dan go lasen. No, mene gwen de boto dati. Of, mi brada botaki ane gwen wan boto de wakakba. Wan boto de farig bij nom jopo ga ini. Yen sap suma ga ini ke. Ik wil ordelijk ontvangen worden. En dan mi kan deel nang ou. Dan een andere vraag, of opmerking eigenlijk. Iemand op Facebook zegt, Gado heeft alles gemaakt, goed en kwaad, maar het is de manier hoe je het wil gebruiken. Adidong na you. 100%. Ik doe af you, ik doe ook af you. Maar, als ik een... Marwana boom. Marwana boom kan de you, maar aan de boom die me. En ano ala ubiri na bumu ubiri. Ano ala ubiri na taya ubiri. Ano ala ubiri na bita ubiri. Bita ubiri, bita ma ashwitif nyato. Mam sabu wang ubiri asafu. Gado dede go stofede nyama nga sout meta vanko kouro mente komisye pion nyame. Yato, ma gado dede ap enta doon sa edu. En da, as je over gado dede praat, da kom je letterlijk weer in de Bijbel. Bij Jezus Christus. Ja, die naam zegt het al. A dedo dede ju. Daarom je met bepaalde sandangen. En dan noemen we hoe gesproken we doen. We doen wat hij deed. Mm-hmm. Ja. Zijn er zaken? Eigenlijk wilde ik het wat algemener trekken. Dus je hebt een soort van commercialisering van heel veel culturele aangelegenheden. Mm-hmm. Die ooit puur geweest zijn, misschien wel of niet. Maar ja, in ieder geval de commercie loopt ermee weg, vaak vanuit Amerika. Hè. We kunnen het zeggen over ik heb een beetje hoofdpijn, man. Ja. En heeft iemand parasiet? Kalpoor. Ja, gebruik ik niet makkelijk. Ik heb mijn dag of zelf mijn kruid, mijn groep weer. Maar zes vanmorgen heb ik zoiets. Het geldt ook voor... Heeft iemand daar of FB een paracetamol voor mij? Of ja, verder uitzenden? Ik moet het anders doen. Nicole, ben je man? Ik ben serieus. Ja, serieus. Ik kijk meteen in mijn tas. Maar als je mensen daar gaat vragen... Nee, absoluut. Ik heb het anders aan het kozen. Oké. Okay. Ik heb het nodig. Mensen maken hoor. Ik heb gewoon hoofdpijn. Ik heb heel veel... Ik werk heel hard aan alles. Je weet het zelf. En het kan op een bepaald moment dat die idee had. Maar als dan zo'n tanga... Dat van Bakabusi. Eigenlijk mijn leertag, mijn machttaxi, zomaar erover. Mm-hmm. Maar Assan had me eerder geleid. Ja. Omdat mijn sap zijn drapen. En als je niet sabi, dan... Of je niet one sabi, want soms maar sabi, maar one sabi. Dan word je wakker. Er zijn wel mensen benaderen me behoorlijk, moet ik wel zeggen. Maar in een heel behoorlijkheid, mijn sorry, een narigheid. Mm-hmm. Ja, ik kan niet anders. Echt, mijn edek zoek me. Ja. En, nou, wat edek noem om abeef me, maar 2-3 voor edek. Zo, mijn boodoe zijn, ja. Dan ga ik even Bassie Nicole vragen. Bassie Nicole, hoe kijkt u tegen al die commerciële inmenging in feesten? Of het nou christelijke feesten zijn, Joodse, islam feesten? Oh, ik had verwacht dat u iets over Groeviri of zo zou vragen. Oké, maar hij bent terug bij het eerste onderwerp. Mensen. Ja, het punt van Patrice NL gaat eigenlijk verder dan alleen zeg maar Halloween mixen met de Winti-religie. Het is eigenlijk een commerciële inmenging in heel veel cultuur. Ik zeg iets waarbij, if me ben Godwin, me ben Gwastrafo of me ben Kiswan tegen werken. Maar ik zie gewoon daar in het leger. Dat de bandiet met bloemen, met alles wat zijn, met melk enzovoorts, heeft voor een heel ritueel op verschillende mensen die daar staan. Mm-hmm. En die durven zeggen, militair, die durven zeggen, want het is een militarisme, een hiërarchie, een brokodapé. We waren dus verplicht om daar te zijn. Juist, het kan niet, want alles maar bouwen geloof. Mm-hmm. Of je denkt dat alleen met dat en zo, de blakke man die naar het hindoeïsme. Hindoeïsme, daarvoor moet je geboren zijn. Islam mocht zich nooit naar hindoeïsme. Alvast. En een christen dat me ja zo. Wint die dat kwit kwit die. Nou.
Hoe kan dat nu in het leger? Waarvoor? Wat voor doel? Wat beoog je? Het kan zijn dat op het algemeen Sani, waar de verschillende priesters, Hindoe, Winti en Christen, net zoals de, en Moslims, ze hebben iedereen bij de politie. Dat alles maar je want je wordt. Maar wat daar werd gedaan, mis sabem leren in okis mi aning. Mi boy voor kontom voor dat bekort, kontom voor dat die aankwam, voor dat die zeker. Nabretie, atetje van Fantinia, kabra ook korgima. Pak de anderen mee niet. Ik kan me ook niet pakken hoor. Ze mogen niet laten pakken. Nou, en ik dacht, ik laat me niet pakken. Nee. Goed zo. Nee. Goed zo. Het zijn dingen die gezegd moeten worden, omdat het zijn heel rare tijden waarin we gaan. Dingen gebeuren die acties even kan, maar die adona judano kan. Ja, dat zou ik dus ook zeggen. Het zijn hele, hele rare tijden waar we in gaan. Iedereen probeert... Be prepared. Uno siribi. Want we gaan naar tijden. En morgen bijvoorbeeld, overmorgen, krijgen we een nieuwe president in Amerika. En... Zo. Ja, nou ja, goed. Het is Amerika. Ja. Ja. Zo heeft iedereen zijn eigen mening over het presidentschap daar. En, er wordt veel gedaan om mensen. Maar ja. Het heeft invloed op de wereld. Het heeft invloed, ja. Het is een grote speler. Ja, nou ja, goed. Maar net door zomaar, want ik ben op mijn qua 5. Maar als een sponsor dat af en toe iemand moet komen, piepen van hé. Hey. Nou, ik wilde nog even ingaan op dat stukje van wiet, et cetera. Dit heb ik dus echt van u geleerd. Dit heb ik van u geleerd. Er zijn verschillende dingen in de wereld. De ene persoon kan er tegen, de andere persoon kan er niet tegen. Zo heb je het ook bij, hoe dat ding weer, E621, hoe noem dat weer? Ajinomoto bijvoorbeeld. Vroeger was dat helemaal niet goed. Nu in één keer komt er weer een beweging vanuit het Westen, dat het eigenlijk juist wel goed voor je is. Dat het ervoor zorgt dat je minder zout gebruikt. Maar wat ik dus heb begrepen, is dat dus niet iedereen dezelfde, niet iedereen bestaat uit hetzelfde. En voor de ene is het goed, voor de andere is het niet goed. Bij Ajinomoto is het totaal bijna een soort... Want nu, een virus nu je pilletje, hoe schakel je uit met massa voor dunne wereldbevolking, dat alles tot chimpjes aan je komt. En dat Bijbel beschrijft die. Wanneer je hoort in openbaringen, je leest dat deze engel opstaat en hij belt en hij neemt zoveel procenten mee van de wereldbevolking. Een engel dat hij opneemt zo mijn deel, een engel dat hij kijkt zo mijn deel. Dan is zieken, dan is een soort van die ecosa, chirisma, de natuurrampen, de oorlogen. Dat soort toestanden, dat zijn de engelen. Ja toch? De virussen ontstaan. Ajinomoto, hij maakt deels uit Sarasara, hij maakt uit synthetisch, een mix. Synthetisch toch? Ja. En Ajinomoto heeft een kwaal, dus je kan het niet goed keuren. Hij verstopt de ader van de broeders aan. Het geeft smaak wel aan je eten, maar sinds die konsabib chinteng, jonger, dat hij doet dat, ben ik er van mee gestopt. Jaren niet stop, maar dat is smaak morgen, van je eten is morgen. En dat zet men in tegen naar de restaurant, naar de presen, de allerlei soort presen. En dat hij begint ziek, dat je dat dan maar je pie, en dat je dat nou wist, dat dan maar je pie, alles dat hij maar je eet en drink patroon, je gewoonte, te nemen kon de power back aan operandi. Modus operandi. Modus operandi qua eten en drinken, we zijn helemaal fout. En Ajinomoto verstopt je bloedsomloop, de aarde. Dat geeft ook aan, hoe noem men dat, hart- en vaatziekte. Ja toch? Ja, volgens mij is het ook bekend. En dat die dingen die je nog kan afboen, dat heeft een tablet, zij smelt erin. Ja, ze hebben gewoon ontdekt dat het dan toch niet zo slecht is. So, dat is het, ja, maar eigenlijk komt het weer neer op wat Hans zei. Het commerciële komt overal berekenen. Tussen. Ja, juist. Ja. Men zit en berekent hoe kunnen wij ze weer pakken. Ja, want die, wat je nu zegt van ze onderzoeken iets. De universiteiten die staan bol van de relaties met commerciële bedrijven. Ook. Ja. Die commercialisering. Yes. Die werkt ook door in de wetenschap. Zo werken samen. Ja. Het is in de religie. Een dus gedoe. Dus in heel veel dingen zit gevaar gewoon. Van, daar zitten bedrijven en bedrijfsmodellen achter om er geld uit te maken. Dus, en dan is iets niet meer... Kijk, een voorbeeld. Kokosolie was eerst helemaal niet goed.
Ja. Het was niet goed. Het in de tijd van mijn oma en zo was het niet goed. Mm-hmm. En in één keer is het nu verschrikkelijk gewild en het is een van de beste. Maar wel, omdat het heel erg goed is, het is nooit niet goed geweest. Ja. Weet je dat ananas een van de beste vruchten is? Ik moest even nadenken, wat zegt hij? Ananas. Ananas. Maar weet je dat kokoswater, meer dan wat dan ook ter wereld, meer vitamine C heeft dan alles. En daarom denk ik dat ik en Mickey. Ik maak een bepaalde samenstelling. Ik versla als vitamine C gewoon dat in een apotheek. En ik kan studeren 1000 jaar en dat moet verslaan. Maar ook die effecten van E621. Volgens mij was dat kankerverwekkend wat mij zei. E621 is Ajinomoto. Ja, is kankerverwekkend. Ja. Alleen is dat niet sabi. Ja, maar goed. Apart van die woens aan mij gebruikt, ja zo. Het is eigenlijk plastic, hè? Ja. Plastic. Je kan het niet in je auto laten slapen, dan maar regel drinken. Erger nog, als je het in de winkel koopt, weet je niet waar of het in de zon heeft gestaan daarvoor. Juist. Ja. Precies. En Abadra, plastic heeft 52 soort kanker. En wint die sabdes en daarom wint hij verbiedt die bepaalde zijn. Als dat je nog wat alibi langer. En dan werk met gebruik. Als je dat ook zo zijn. Zoals meer rollen broken automachine. Je hebt het niet je gaat het niet in je auto voor je auto motor zetten. Omdat is dat ook al schade snel. Sneller auto dat die slijtage of heb je dat in of whatever. Dus zo alibi is mijn skin daartoe. Je bent uit geest, ziel en lichaam van gemaakt. Maar 10% maar. Is het lichaam? Ja, de rest is ziel en geest. En als je vernietigt ziel en geest, dan als zo'n 90% ook best snel. Als je het lichaam vernietigt. In een ziek lichaam. Een gezonde geest in een gezond lichaam. En dat zegt men in het Latijn, mens sana in corpore sana. Mens sana in corpore sana. In corpore sana. Ja. Je betaalt Italië, man. Mm-hmm. Ze praten dat niet meer. Nee. Dan moet je naar het Vaticaan. Dat is een land op zich, toch? Ja, precies. Ja. Maar het is waar dat de Winti zich dus ook met dit gedeelte bemoeit. Ik ben getuige ervan geweest waarbij een Winti letterlijk tegen iemand heeft gezegd: let op de zoetgebruik, let op je zoutgebruik. Het is niet goed. Omdat Winti zegt dat je Sinoboom Anoman tijd op je moro. Omdat Anoman herstel Libi. Alleen wat je kan doen, dat is Allah, dat is God, Jehovah. Ofwel, Hadayali, Tamusina, Wanenjen, dat zijn allemaal lieflijke lofnamen voor onze Almachtige God. God de Almachtige die ons geschapen heeft. In Wan kan brengen. Ja, en je lichaam is je tempel. Het is zijn tempel waar zijn deel van zijn deel van Heilige Geest daar in jou. Dat is je ziel, je kracht. Ja, en daarom Kroliba no elon kroatra. Kroliba no elon kroatra. Mens van je zin kron kron na wan fasi abrugum circulair in je zin voor akando afikanta libi. Want als je abrugum luku van je zin waka, dan heb ik wan boch de spoitip saja zo we. Dan heb ik oloto, maar kro liba nee long kro watra. Nee. En omdat dat e do dati, dat yung do dati. En omdat dat nee do dati, dat yung do dati. Libi yo libi na arefade fasi, lek famas ragado bensa wani. Libi leki fagado wani. Ja, en dan is het rondje mooi weer rond. We begonnen met Halloween. En daarbij zei u toch dat het negatieve erin probeert te komen. En eigenlijk het negatief iets is dat ze normaal maken. En zo doen ze dus ook met je voeding, met al die dingen. Ik zeg ze. Maar zodat je eigenlijk steeds verder gaat staan van de werkelijkheid. En dat is het geestelijke, de geest. Zodat je jezelf, en zo hebben ze ook geprobeerd. Ja, het is er bijna gelukt. Dat was hij om de slaven toe te breken. Ik keek naar de foto's en net. En een foto is plotseling weer. Een foto is het alle net aan mij. Ik moet een jasje, ik moet een foto op mij, ik moet een anuja. En dan slaap ik zo, weer heel ik bijna drie romanten leid. En dat mij. Akkawaka. Willen jullie hem zien? Als de mensen die foto willen zien, dan moet ik even zoomen nemen. En trouwens, de farafera. Ik weet dat we die la. Als ze vragen om te zien wie het is. Zodat misschien dat mijn heer het is melder. Want tem looking, I tem looking. Ja, dan... Gado man. Gado, you say gimme.
Nee, dat ik dat je zegt, maar ik weet dat je zo'n trouwen dan je denkt hoe dat is. Zijn er vragen? Nee. Nee, maar Alfa, nee, is nog geen tijd, man. Mm-hmm. Dat was het niet. Dat was het niet, was het? Ze hebben zo was het niet. Was het niet, dat kon nog niet. Oké. Oké, okay, dan een opmerking hier van Roy van der Leeuw. Middag, heer Maknak, de handelingen die tijdens het ritueel gebeuren van het beeldspraak is niet iets dat wij moeten onderschatten. Ik wil u vragen om de bewoners langs het water in het binnenland te waarschuwen om voor hun veiligheid nauwlettend te zijn naar Mufoyari. Laat hij die droom die onlangs van mij heeft vernomen serieus nemen. Dat heb ik altijd gedaan, toch? Is dat toch mijn one connectie wat dat betreft? Is een doe ik en soms maar zij zijn drinken me en privé mijn die is er niet en was aan me de gezegen dat mensen toch van mij houden en dat wordt ook gadolok me, want God houdt van de mens en je moet van God houden en dan uitroom kettingreactie, ja, je krijgt beschermen van waar je niet denkt en we bidden voor een toekomstige goede Suriname met een goede leiding. Dat is hier wel een vraag nu, als je een perceel of stuk grond koopt, wat zijn dan de rituelen of handelingen die je moet verrichten? Het eerste one, dit maar last wat er weet, dat kan je doen. Of voor weet je iets op je. Dan je zapzij bij je. En voor ze bij een gelukse leven. Het is een onderhandeling, go onderzoek aan dat je. Want dan of die bij ik bij dan, en dat is... Kijk, als ik tenminste maar zeer wat auto vind je. Als iemand de auto voor je wil verkopen, als maar kan je auto 100 jaar, dan ook met... Le krama ja auto fi kan bayen. Niet eens pa auto meki a eerste de nyon kadoro. No man en mek soa mooi le krama ja auto leksa en. Maar als die auto werkelijk zo goed was, waarom verkoop je dan? Ja dan? Mm-hmm. Maar zo'n groen boom, maar alle prezi. Bijna nergens ter wereld is er geen bloed gevloeid. Er bestaat geen millimeter benen waar er geen bloed gevloeid is ter wereld. Er is overal gevochten. Dat is de wereld. Er is gevochten, brand, van alles overstromen, zelf bijna grondkant. Daarom heb ik aan een verwonderende idee, ik ben een president, ik heb het aan een jongen, ik heb een jongen persoon op een mens, dat honderden jaar terug, of 100 jaar, of net een paar jaar terug, de berismar of de feti, of de massacre ben dat. Dan maar dat ik naar smaak doe, maar ik denk dat de mensen naar smaak hebben toe. En overal ter wereld is het zo. Dan is er een opmerking hier. Of huizen, met klopgeest en zo. En vooral Rotterdam had je dat, hè, en Rotterdam was plat gebombardeerd. Dan is er een opmerking hier, daarom, ik weet even niet waarom het daarom is, want over iets waar we over spraken. Maar daarom hebben ze ons Jezus gegeven, gij zult geen beelden vereren, toch is er... Een man met bloed in de kerk verbeeld waarvoor iedereen knielt. Precies. Kijk, en dan heb je een mooie toren op dat. Na wint hij eigenlijk je nog een beeld nog mag komen. Je abribi, dat gado. En dat me kijkt dat hij in wanishi dat hij mag dat hij in wanibribi ja, wanishi. En dus ik beproef gado. Maar een paar, een zendeling ben ik ooit dat op zee. True toren. Een mentor van mij. Dat ik... Meneer Maknak is bijzonder aan de firme aan, wat ik een man ben aan je man. Dan... Ik moet dit verhaal geven, zegt hij. Want die alle die boskonderen zijn door onder een boom. Hij die idee dat hij zo denkt in boeken. Hij zo denkt dat hij mooi voor Adam en Eva en zo. Dan... Een man ben ik op je dat bedrijf. Ik dacht, no. Afos is maar zijn ben de... Object dat je naar Braka moet, was dat je weer de schaduw met een smalle kenselfie. Maar een boek of paard hebben zo dat het blonde mensen zijn. Dat ik ben een man bevast, maar die ben een apis dat. Maar die dragon apis op Jezus aan het kruis. Nou vertellen het je mooi dat ik van een keer en een komedie en zo. Maar je weet bij in een cultuur dat ik aan een jaagje dan een jaagje dat. Als je tjeer af voor de wind, je tjeer uit de islam, dan je naar mijn familie al door moet doen. Die afverteert een verhaal Jezus aan het kruis.
dan wang edekapten bendape urupa lukasan te pa sendeni ba domini nata ki domini mi yeri ya leti sa yuta ki dape na futuru nesma di sondu den tiyo ya do pikin ma samwan teigi tak luku boom de plaatje se de foto se so den prentje se so ruja de foto no one black mami neshi drape patri tu mas go baka foto go su de wet man di Jesus be bika na den kunu de me ka kunu en fanda da de yudan fanda den de nuwa sani na yudan tiri moksinana romenan met alle Joden, met alle Romeinen, maar de Moxinanga de Romeinen waren blanke ook uit het Europa. Dus zeg dit Europa te de. Na de Abakunu na de Tapu, na de Tjirga Dokchin. Maar alles was voorspeld dat het zo moet gebeuren. Als ik je zeg dat Judas een van de beste discipelen was, wat gaat je zeggen? Dan heb je Judas, dan heb je dat met die drie. Met kerk je echte zanden en je valse leer. Er zijn afspraken gemaakt, want niemand durfde Jezus te verraden. Het was voorspeld. En ze waren geen kleine jongens. Geestelijk waren ze goed opgeleid door Jezus. En hij begreep Jezus meer dan de anderen. Soms was Jezus met dat Gabi Abend bij. Altijd een scherpe ertussen. En toen Jezus Karin kon. Jezus accepte toen drie denkbaar. De nobe wans reserve. Dat Karin kon dat je doen bij Jero Kojimi. Jezus tegen dat moment die adenanga santa. Moet ik dat doen? Maar toen begreep hij het. Dat Gods woord in vervulling moest gaan. Wans maar ben verraad, als hij hem op zag. Omdat hij de vuurdoop kon ondergaan, kan verlossen. En niemand anders was het dan Judas. Toen val ik ineen, de Judas. Mijn vader ben Petrus, die boer, je hebt een Petrus, als maar wat. Je vervloekte Petrus, je. Toen deed dat je vervloekte Judas, je. Heilige Judas, je. Ja toch? Maar Judas was een van de beste. En Jezus meteen dat hij doen toe, zei om mij op zangen, omdat ik eenmaal de zoon schoots, een geest vind dat op mij. Dus, is zo vergaat, dat van verschrikkelijk fasie, maar daarboven we herstellen. Sam zangen Judas, daar het je Jezus, en de meman kon verenigd naar een serefie, en we gaan een serefie. Zo zwaar was het voor hem. Niks is zomaar gebeurd. Dan kan je ook zeggen, ik ga vooral naar dat Jezus naar dit maar, naar het zogenaamd. Maar het is werkelijk zo gebeurd. Judas nog de moro bijtak afgevuld in een traditie van man, namelijk Seer Jezus. Ik denk dat ze is veel te zervelingen dat man zo'n kracht die bent. Nee, dat zei ze niet zomaar doen, maar het was afgesproken. Ja, hoor in dat. Oh, en ik wilde nog een vraag stellen. Stellen. Kijk, in hoeverre. Stel me niet als een vraag. Ik weet niet of u het antwoord weet hoor, maar ik vraag het mezelf eigenlijk af. De geest van God was op Jezus. Dat is de Christus. Ja. En Jezus was de mensenzoon. Oké, dat is mijn vraag eigenlijk. In hoeverre was Jezus mens? In zijn belevingen, in zijn... Gewoon normaal. Daarom was Jezus niet gekozen om bij koningen en de rijken te gaan. Maar tussen de eenvoudige mensen, de verloren zielen. De zoon dus maar. Tussen dat Jezus bij begreep, de baka woyo alles zei. Hoe kan red verloren zielen? Dat Jezus ben komt doen. Maar Jezus nog komt voor het in de wet. Jezus nog komt voor oordeel nog eens, maar van de kerkjes voorgangers. Niet de goede niet aangesproken. Want voor oordeel en mijn koffer is er zonde. Terwijl de niet voor intiende. Nee. Ik ga een naam hier noemen. Van iemand die toch voorbeeldig is. Ik noem het in mijn programma. En zeiden met Karin, ik kon politiek dus met ik ben via ook een religie voor mij, ik kon niet. Ik heb op, bij STVS, bij radioprogramma's, bij toevalligheden, maar ook op reis heb ik de heer Misikaba altijd ontmoet. Soms weer Guangolan, toevallig weer kon samen. Hij heeft altijd als mens naar me gehandeld. Uji anu, uji odi. Hij liep me in mijn waarde, hij liep me in mijn waarde. Met respect te noemen aan respect. En Sammy loopt voor meneer Misikaba. Deze atayen banja krosi mooi. En hij verwerpt een afkomst dat hij in hem zat zoemen.
Tradia kan kan foto negreja. Ago tu muna hola etonge dry le kwa wen mola le kitate nemo fo. Ai chinet tapus ma wan ako hi. Ma go luku pak moto. En dat moet ik die man toegeven. Ik moet het toegeven. Hij laat je in je waarde en hij laat je mens voelen. Maar je hebt andere voorgangers die zich boven God stellen en je ook veroordelen. Veroordeelt niemand hier op aarde. Maar noas man op boemoro trouwen. Alleen hij daar kan het zeggen. Alleen hij daar. Liebnes maar in de waarde. En zo ben ik ook. Overal bij mij kom. Te de man denk, suma mit mi sabi en suma arti sabi. Maar no de wang. Dek fa mi ab mi campagne team ma miserefi na campagne machine tap miserefi te mi doro na alasma na la lafu yo te ka flyer yo te ka da yo te ka so ano na ka ti me ka ita posso ma na mi extrale na nga mi wortu na nga gado na nga yeye san gado pot fu mi dumi roko klar en ik dwing je ook niet ik zeg indien onze de boodschap daar op die flyer jou aanspreekt zo te bellen. En als je al bij een partij bent waarvan je denkt van het zal het maken, blijf daar. Maar dan kun je maar twijfelen, meneer Kohari Nesandati. Maar je mag ook mijn visie meenemen. En als je tikt mijn visie, je kan tikt mijn missie. Want als je tikt mijn visie, je gaat niet mee. Je gaat mijn visie toch. En kan je mijn visie schieten. En dan je gaat mijn missie toe. En dan wordt je DPS'er. Of zo automatisch. Zwarte koeken, pressure nog, pressure koeken. Nee, maar we draaien toch. Ik ben in een stijl voor rap. Oké. Okay. Even een reactie naar Doggles, de heer Doggles die dat van Jezus aanhaalde. Ja, we weten dat hij geen Jezus heet, dat die letter J maar 500 jaar oud is. Daar hebben we het heel vaak over gehad. Jezus hebben we heel vaak over gehad. Ja, en daar is het van niet uit te lachen daarover. We weten het. We hebben het heel vaak gezegd, ja. Ja, we hebben het heel vaak gezegd. Heel goed, meneer Douglas. Ja, en dat is de kleur van Jezus, daar hebben we ook al... De huidskleur van Jezus, ja. Gehad, ja. Ja, hij is gewoon een donkere man geweest met, weet je wie. Want hij, gado je je bij, achief gado aan hem, aan Christus. Maar lepie je je, waardoor, direct hier alleen weer een koweti. En daarom is hij niet opgebracht tussen de bijgebracht bij de school door de Jood. Hij is naar het Verre Oosten gebracht. En dat ben ik, mensen die niet Joden waren, hebben hem begeleid. Laat de kerk mee beschrijven tussen Atendati en die Akombaka. Sambeb Sapabe de Sabebu. Nergens in een christelijke leer in Kaffening. Niet mee de klomp. Wel, hij gaat hier verder, hij zegt, meneer Doggles, hij zei, het zijn metaforen, al die verhalen, astrologie. Ja. 12 apostelen plus Jezus is 13. Eenmaal heeft in het echt, een maand heeft in het echt 13, of een etmaal, wat bedoelt hij, eenmaal, een jaar heeft in het echt 13 maanden van 28 dagen. Ja. Want 13 maal 28 is 365. En ze hebben het er dus 12 gemaakt. Ja, precies. Ja, precies. Ik vraag het waar voor nee, klopt dat. Als aan de 12 loopt hij naar Graman, naar 15 loopt naar 14 loopt hij naar 15, de 15 naar Graman. En zo komen we weer op het waar we mee begonnen, een beetje die misleiding die dan er doorheen gezet wordt, juist, om allerlei redenen. Hé, hey, meneer Douglas, ja, je kent hem wel. Met Wendy Tori, precies. Heeft hij ook gedaan. Ik kent hem. Ja, dat is die man toch? Dus hij was een keertje in ons programma ook op de zondag in de ja, boom. Ja, precies. Ja. Ja. Mm-hmm. Ja, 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 ja. Ja, vind ik heel uitstekend. Ja. Nee, hij heeft het hij slaat de spijker op de kop. Ja, ja, ja. Mm-hmm. Ja. Ja, maar zou u willen dat de geschiedenisboeken dan herschreven worden? Het zal moeten. Het ja, zal wel, moeten. Ja. Ik had het ooit met de ex-minister Penuy, jaren terug toen hij minister was. Dat was ze zouden schrijven. En hij wou me wel in zo'n commissie plaatsen. Minnebord doe alles aan niet, maar hetgeen ik weet, zou ik wel prijsgeven, zodat ze het kunnen aanpassen, het Surinaamse Chinees. En ik wil zeggen, ik ook wel. Want zo zou ik aan die hardfijn moren, ik zou ook een overlevering van Smajousu. Is zo zuiver dat die soms verhaal natuurlijk met Tori een sterke verhaal, maar dat heb je in alle situaties hoe een stemming kan erop. Maar zo'n Sani is gewoon doodserieus. Niet achter elke boom hoef je een vijand te zien, maar zo'n Sani, zo awaka, zo ade. En er zijn heel veel breedheden
gepleegd, gedaan of moeten ondergaan, zodat die de UNO kan overleven. En dan vind ik het heel hard dat je de trouw je trekt voor en de Creole Santaki, we willen, en dan ook Creole waar je voor Sranamang, alle volgende de beleid Winti, want ja, voor hun staan die doen aan Winti, en Japanese, Portugese, Bakra, Guru Jain Sranam, Guru Saikis Winti en zo, Ingi, alle de smadati, en dan Iwan Shulek Soso. En dat is mijn sorry dat ik aan je gozo. Kaart en trapartij dat dat, tien partijen nodig, aan Winti partij, ik kon aan mijn zetels binnen. Ik zeg het u, en mark my words. Ik heb toch een vraag voor u, ja. U heeft een keertje gezegd dat u meestal als u bij als u moet inzegen of zo, dat u het het best kunt vinden met de panditje. Dus u zijn het meeste op één lijn. Ja, kan het zo zijn, omdat het hindoeïsme, de manier hoe het beleid wordt, dichter bij de manier van Winti beleiden staat? Het is net zoals dicht bij de natuur. Ja. Het is openlijk met allerlei rituelen. Kijk. En alle religies heb je goed en kwaad. Ja, bismasa en misbruiking, ja, bismasa de puur. Ja. En toevallig mijn bakkel ook met de boeang en ook aan dat uren. Ik heb de meeste christenen die komen naar sorry met gofwaai. Zo mensen zeggen. Ze zien je voor niks. Maar je hebt christenen die abayeye nangin. En die maat kalisi puur. Die abayeye, maar ayeye wan de vier christelijke, want winti af christelijk in een. We zijn een mengeling van alle religieën bij elkaar met een lange stad naar Afrika. Daarom ben ik geen Afrikaan. Ik wil ook geen Afrikaan zijn. Ik zal altijd Suriname zijn. Ik ga Afrika en ik kan tegen van Afrika. De Seyfran de rechter, die kan zijn. Ik word die grof zo zo hebben. Dat was mijn kom, Luko. Maar eigenlijk, hè, ik heb de census meegemaakt hier in Suriname. En dan wordt er nog steeds ook gevraagd naar je afkomst en herkomst. Vindt u dat terecht? Is dat belangrijk voor het land dat er nog wordt ingedeeld in? Of je nou Javaan, Hindustaan of... Totaal niet. Je moet Suriname stellen. Ja, toch? Ik vind het ook een beetje... Hoe religie kan gevraagd worden en that's it. Je religie ook uit, dat we zoveel dingen hebben. Maar je herkomst en afkomst en zo. Mensen zijn zo gemixt ook. Het is zo raar. Je kan niet natrekken. Het is belachelijk. En meneer Pikit, heb je staan dat is. Sorry, maar dat daarvoor... Ik heb mijn vrouw gevraagd van, ja, wat is ze? En je kinderen, wat zijn ze? Ik weet het niet, ik bedoel... Ja, wat zijn ze? Ja. Zijn mensen, zijn Surinamers. Ja, Surinamers. En meer zijn Surinamers, klaar. Ja. Dus, maar dat geldt voor iedereen in Suriname, toch? Ja, precies. Ja. Zoals je zegt, helemaal Suriname voelt. Ja. Ik kom wel van ergens, maar tenslotte heeft u fundament hier gezet. En dan bent u daar. Natuurlijk weet u van waar u komt. Maar dat gaat niet iedereen aan, toch? Wat heeft dat te maken met volkstellingen? Precies. Nee, maar de etniciteit, ik bedoel... Maar ja, het lijkt etniciteit, net als je het erbij hoort. Maar ook alsof de mensen die een Hindoestaanse achtergrond hebben, of een Javaanse, alsof trouwens alle mensen uit Indonesië van Java komen, is ook niet waar. Nee. Alle mensen uit... Die worden ook zomaar Javaan genoemd. Alleen Hindoestaanse komen van... India. India. Ik ken iemand die uit Nepal komt. Ja. Oorsprong, hè? Surinaams, maar Punjabi, Upargas. Overal vandaan. En Pakistan, overal komen ze. Net als Afrika, overal komen ze. Precies, er zijn zoveel landen in Afrika, dan word je... En daarom zijn er een continent. Alles maakt dat ze een soort ark. Ik ben dat pushumu zijn, dat wel ik want alles maakt dat objectba. Maar is dat dan dat mensen hun diversiteit niet durven omarmen? Wat denkt u? Wat is het probleem hierin? Een Suriname groep was we hebben een systeem dat ivoorachtig is. Een ivoren toren. En dat zegelt door naar de... Naar beneden. En we moeten het ergens een halt aan toeroepen. Het zij dan op zijn religie, religieus, of zijn politiek, of hoe dan ook. Maar het mag niet zich gaan verspreiden als een kanker tussen ons. Het gaat ons verdelen. En dat hebben we niet nodig in een plurale samenleving. We hebben een smamusmoxie, trouwen. Want ten meer je ons maar dat meneer Lukiu afkomst. Ik mag het ook niet doen. Maar is het dan zo dat we culturele identiteit, hè? Dus die benaming van verschillende groepen, gewoon eigenlijk
af moeten schaffen? Of is het meer een en-en verhaal? Je moet het niet afschaffen. Nee, je precies. Moet ervoor zorgen dat als je mensen gaat tellen, dat je gewoon mensen telt en niet etniciteit. Het gaat daar niet om. That's it. Iedereen mag, je mag trots zijn op je afkomst. Je mag trots zijn op die mix die je bent sowieso, of niet bent. Maar het gaat, doet er niet. Het is toch niet van belang? Ik ben trots en vele grootheden hier wel zeggen. Meneer Magnat is een geweldig set dat je die blanke man, Hans Paters, daar geplaatst hebt als commissaris van orde in jouw organisatie en dat je het programma leidt. Het is een geweldige set. Zelf familie die hebben het gezegd. Ik ben trots erop dat ik met jou samen kan werken hier aan. En ik ben trots dat we een Nicole hebben van both sides. Die geniet zowel blank en zo wie van... Indiaans zit ook erin hoor. Bianca? Indiaans. Indiaans zit erin? Inheems natuurlijk. Wat denk ik over een Indi? Ik maak je ook een kopie van, maar ja, kom maar zo. Dat is zo een boekje. Echt niet. Echt niet. Maar, ja, er zijn twee toetraverschillende Samburu Reloen, maar ik ben het niet, die nog sabi. Die nog wel sabi. Kijk, de pandit vroeg mij nog daarbij sozes, hè. Ik heb een wouwbeerdje al langer tempo ten gabakasso. En toevallig hier de pandit hetzelfde net in de Gwagron. Maar ik heb een interessant abdief mee. Toen vroeg hij van, oh, je schrijft je abi en schrijft weer met je aai. Maar sam, vijf me de, vijf u ons daar en zei de adapte, nou wat traf verhaal ik van die vende. Dus kroliba, nooit dat ik kroatra. Zo toen aan peper, zo toen aan sucrujer, si maar de nabas heeft het zout en zo je gelijk op elkaar, maar het verschillen totaal van smaak. Yes. Maar ik wil er toch op doorgaan. Hè? Bijvoorbeeld het bloed wat in mij stroomt of in u stroomt, dat stroomt al van de begintijd der mensheid. Juist, dus dat is leven. Het is niet dat van mij later is begonnen. Is wat onverlandelijk. Hij is in ons allemaal, maar dezelfde kleur, dezelfde werking Abi. Ja, dus dat bloed wat in mij of in anderen loopt, dat is al van begintijden, komt het uit één dezelfde bron. Ja. Namelijk spreekt de wintie van Alibi Brodo. Ja. Hij wintie naar Shileki, Hans met een bril met dit en dat. Hij Shileki, in de film toch, er kwam een soort kleur aan zo, Alibi Brodo. Hij ziet Alibi Fugado in jou, want zonder bloed geen leven. En de natuur werkt ook zo dat als zeg maar te veel mensen van hetzelfde dorpje, nou maar even zo te noemen, zouden mixen, incest bijna, familie, dan houdt het daar ook op. Nee, dat is niet levensvatbaar. Het mixen is eigenlijk de bedoeling van God, toch? Ja, zoveel mogelijk mixen, dat maakt ons sterk. En op het moment dat we allemaal één zijn, dan komt er wel een verandering. En dat duurt nog een tijdje. Mm-hmm. Want 100, 1000 jaar bij God is één dag bij ons, 1 dag bij ons is 1000 jaar bij God. Mm-hmm. Dus dat duurt nog een tijdje. Okay. Dan word je stil van. Ja, en dan is het ook... precies, tijd voor de prijsvraag. Dus mensen die heel goed hebben geluisterd en denken het te weten, die kleur, die mogen bellen op het nummer 8-3-9-1-0-9, 8-9-9-9-1-0-9. En dan hopen we dat de lijnen open zijn en werken en dat we vandaag wel een prijs... Ja, anders gaan we die portie zelf halen. Trouwens, de meneer van vorige week, die heeft wel gewonnen. Vorige week hadden we een prijs winnen. Heel benieuwd trouwens wat... Hoe het was, ja. We zijn benieuwd of meneer luistert en een reactie kan geven. Zo, mooi zijn. Ik heb 1 reactie hier op de app, maar dan wachten we even tot mensen bellen. Voordat we die reactie... Minoman, Minomandogro, me de. Minomandogro, minawanjo. Ai, minomao, minoman, minomandogre. Minomao, minoman. Minomandogro, minawanjo. Idelekro, minomao, minomamaya. Minomandogro, minomao, minomang. Minomandogro, me. Nice. Dank je wel.
bosu tak so so kal ingiwinti. Anomandu ogri, e memre afrantwoord sa digado. Dan is er een opmerking hier. Goedemiddag, er zijn mensen die beweren dat het bakoe niet slecht is, omdat het door God gemaakt is. Het is de mens die het slecht maakt. Maar ik geloof hier niks van. En geloof dat mensen hun pak met deze kleine duivel goed proberen te praten. Dat is het. Want bakru na libis mij meking. Is dat taks mij mek kar bakru de meki kar sortiki bakru de mek sani. Het zijn weinig geïmproviseerde krachten moet ik zeggen. Bijkrachten. Men creëert ze. Gado no mek no wan bakru. Gado meki a engel die kon karen serefi dibri. En die brigade die is maar een kunst voor met deze aandacht. Gado heeft niks met bakro te maken. Als mensen praten hun dingen goed, omdat de beleid is aandacht. De hebzucht. En ook die idee worden snel zijn, maar ook die met TWK. Terugwerkende kracht. Ja, bakro tam bakro. Bakro aan de boom zijn. En ik denk geen bakro. En alle bakro zijn konden aan deze actief voor met in een bestaan worden. Diezelfde, ik denk een mevrouw, die heeft ook antwoord op de vraag. Maar er was ook al een heer heel vroeg in de uitzending die antwoord gaf op de vraag. Ja. Ik wil ze vragen om te bellen. Prijsvraag. Ja, dus of de mensen die antwoord geven op WhatsApp. Ik ga geen antwoord geven. Maar we gaan dan gewoon met de eerste. Want het is maar bel dat ik weer. Ja, maar het is leuk als de mensen bellen. Hè? Ja, toch. Nee, ze zijn even bellen. Loos zijn. Precies. Om een doe vrouw je hier al die. Dat is maar goed zo. Maar die actie, low vraag salem sabi, no one's man heb ik. Mijn sap, sana sandati. En dat is zo, waarom moet je span discussie vinden? Of meneer was aan het vuur, was aan het meer. Ik ben heel transparant en open en meneer Longi no one's aan het. Dan hebben we de eerste beller en dan gaan we luisteren. Right? Ja, goedemiddag, u bent in de uitzending met jou, Soe. Yes, goedemiddag. Wat is de prijsvraag? Hij was geen deur. De vraag is, als iemand op een... Als? Iemand op een... De eerste kan je niersteen oplopen. Niersteen, dat nam wel gevaarlijk zijn. Bij de vrouw uitroep je baarmoeder halskanker toe kan komen. Maar ook toen je baarmoeder kan stoeien, dan kan je zien king, eierstokken en de soort sandati. En pemba aan een boon sand voor nyang. Want if you abi papa winti in you familie, let dat pego stand vooral om als malet in a pemba. Je maakt ook zo jeng. Dus, alleen het is geestelijk, zowel medisch, niet raadzaam om het te eten. Want je weet dat pemba ook glas daarvan porselein en zo gratie wordt gemaakt. Hè? Het is een heel foute zaak. Maar meestal naar ons aan kan druk je toe via meer. Je moet het onderzoeken en wegwerken. Maar soms maar naar gewoon uit. En in een soort zucht met die gewoon niet aan. Maar het is niet goed. Oké, thank you. Yes. Dank u wel voor de vraag. Ja. Dan gaan we nu naar de prijsvraag. Er zijn nu drie antwoorden, ja. Maar de mensen durven niet te bellen. Lees alle drie. Oké, dan begin ik met de eerste heer, dat is een welbekende. Hij zegt kort maar krachtig rood. Dan de mevrouw van de vraag en de opmerking over de bakroe, die zegt: volgens mij is het antwoord op de vraag rood, maar dat komt de uitleg, omdat dit één van de eerste kleuren is die een baby kan zien en dus zijn focus continu daarop probeert te leggen. En laatste antwoord, dat is binnengekomen, derde, die zegt ook: de kleur is rood. Zo. So. We gaan dit doen. Oh, heb je het idee die den. Want daarbij houden hoor. Van die den sponsors. Omdat soms, om een liefste prijs neigen. Maar al deze mensen, vooral de tweede, heeft het heel goed uitgelegd. Het is rood. Oké. Maar die is helemaal in Nederland. Juist. Maar het maakt niet uit. Maakt niet uit. Onze prijzen komen gewoon daar. Koude telo. Ja. Nee, koude telo. Met ijs. Met sneeuw. Nee, als het iemand in Nederland is, mogen ze, heeft de man gezegd, mogen ze iemand in Suriname sturen om de prijzen van jou. Juist. Maar de tweede, lees die van de tweede persoon. Die heeft het heel goed. Maar bij alle drie mensen vallen in de prijzen. Okay. Volgens mij is het antwoord op de vraag. Maar de mensen bellen niet. Hè? Omdat dit een van de eerste kleuren is die een baby kan zien. Dus zijn focus continu daarop probeert te leggen. Die uitleg wil ik even geven. Gewoon een applaus voor de mensen. Ja.
Raden tweede. Ja. Dat naast aan. En alle drie mag ik dus feliciteren met ja, de prijs. Precies. En we staan meneer Taksan zomaar. Maar ja, Ede DC, Apti Ede, trouwens, mijn actie van mij onthoudt alle mensen dat het geestelijke, zowel politiek, zowel dat enzovoort. Gado Jimwa Ede, papa Winti Taki, Nede di Miabi, Nede Guacamambia. Nede Guacamambia. Maar Akamambia, na zo zijn papa. En ze hebben het heel prima beantwoord. En ze wordt dat bakker. Ik zou maandag. En nu kan ik het wel zeggen, nu de juiste persoon het al weten, zou ik een paar mensen van me verrassen die ik waarbij me heb gerekend. Die hebben ook bij de Wang moeder naar Holland, alles was al geregeld. Ik zou maandag vertrekken naar Nederland. Maar jullie zouden pas worden dinsdag, takmiddag. Ik zou net voor 8 dagen daar zijn voor een heel heftige zaak. Heftig, goed, positief. Want ik ga voor positieve zaken. Maar alsnog kan dat een andere week of een andere keer. Maar maandag vertrek ik niet meer omdat ik een bepaalde mensen te gast hier heb. En ik weet hoe die mensen met mij hebben geleefd. Van is maar libangami. Dan ben ik nog wel weer maar des maar kom. Verras me toe. Ik van boven dat verrassing. Zijn ze ook hier. Dat is Spanje, vanaf Caribisch gebied. Fransen, Nederlander en ook een plasma voor Fortonanga, Tapsi. Dus dan ben ik nog wel weer. En mijn campagne blijft hier ook doordraaien. Je moet niet denken dat ik misdoen. Ik heb mijn manier om mijn mensen binnen te halen. En bij deze zeg ik het u voor waar. Lesmaster onderschat me. Dan onderschat me door dat mijn lobby. In een boven schat me. Tenslotte ben ik niet uw schatje. Dus schat me niet in. Maar dan onderschat me dat je ook zo'n opzij naar politieke schaak wordt. Zo op zelf aan boord. Mijn lobby zo. En het is een. Ja. Dit is vandaag heel snel door de prijsvraag. We hebben nog tijd over. Nee, ik vond het heel prachtig. Ja. Laten we het daar weten. Ja. En heel veel mensen weten het waarschijnlijk niet. Ja. Maar omdat is op zijn stelle vraag. Is de meer rijpstaan aan mijn auto. Want dame, helemaal rood aweri. Want zuigeling dien als stootwagen. En dat is even als stootwagen op rood-wit zijn. Dan is je van een baby angaso eluku. En af en toe dat we luku kunnen een koto voor een matu. Maar je schijnt duidelijk toen, ik denk dat ze alleen naar beleren. En zo neem ik mijn vragen mee. Maar je ziet ook bij veel mensen met... Men kon dat niet melden meer, want ik heb steek over en die zender. En zoals ik aan dat Isaac ging, dan reken ik naar... Iwan Michael het Hof of Iwan Schijnen of nou een dame, dan soms denk je, rij gewoon door hoor. Maar roze is bijna rood, hè? Is rood met wit. Is dat dan moet je dan moet je roze ook verder op je ja, maar roze staat voor meisjes knap, ja, dus. Maar roze doet niet zo iets nee, rood. Het is een primair kleur. Check je schilder, ja, je kan dus zeggen wanneer je eigen kan schilderen. Want uit dat look je nog maar, hè? En dan wordt eerst de kleur zo'n beetje ontdekt, toch? Want als het kind pas geboren is, aan de subgrond tapoe. Is het niet, na 3 maanden is het wat, sorry, volledig mens. Daarom een fontanel ja, je opo, in de maxi wordt je zo goed druk. Hij opo, dan was hij zo, dan is hij helemaal, hij of zij mens. Heb je in hem alles aan waar. Zelf in haar beren en jaren zijn je taki. Als je is die gevoelig, dan drinkt het, het heeft pas het beker der vergetenheid gedronken van de Almachtige. Voor akam splits a wereld pe abe dek bananga no. Anders ou, daarom heb je soms bepaalde momenten pe, you e denk dat zo'n san mi ben shi of mi ben sabi. Hoe noemen zulke momenten? Deja vu. En om dat te vermijden, dat je nou li bin te wereld tegelijk vien al lou, dat gaat ook voor die asan dat kom a beter der vergeten. Maar dat komt van een bepaalde leer, bepaalde mensen van een bepaalde organisatie weten waarover ik praat. Want het huis van mijn vader heeft vele kamers, dus ik kan vele mensen bereiken wanneer ik praat. Hè? De langste man van SLS? Nee, niet de langste. Je bent niet de langste, maar ook niet de kortste. Ook niet de kortste. Oké. Gelukkig niet. Oké. Niemand heeft me een zomerkalpol gegeven, hè? We hebben gezien dat u het al had gekregen.
Oké. Amon. Zo. Ja. Iedereen is het hard werken op Pepsi. Hard werken. Als ik hier van hier ga, mensen, is het werken. Men perfectioneert onze station keihard. We hebben nu ook 5G internet. Nou. Onze diaspora neemt grap aan hoe. Wat is dat in je poe? Maar dat minuut dat. Ja. Ja, en is er ook al een. Ik heb echt je pinnen van hoe doen. Eigenlijk naar Tusani, maar. Hoe kan dit toen normaal om echt dat op actie je pinnen? Want je moet weten dat na ons aan zo de zo na uno sponsor apartheid. Maar ik go. Chofi, chawa mamba. Chofi. Chubu in wanka. En heeft u ook al een datum voor de Tapiari-pre van deze maand? De laatste derde week. Op derde week. Vorige zei u de okay. Tweede? Ja. Ja, dan antwoorden we daar restaureren. Hè? Dus we, de laatste tweede week. De wat? De derde of de? De tweede week. Het is 14 of 21, een zaterdag. Dan moet het 14 of moet het op vrijdag? Nee, het moet op een zaterdag. Zaterdag is bezig. Dan heeft u al een idee over het thema? Thema? Het thema. Het gaat zijn een kapotaal. Is dat per mis dat? Per mij potentieel directeur. Of is het voor volgende week? Oh, een ik weet het thema? Niet. Nee, ik bedoel voor die Tapiari-pre. Tapiari-pre? Ja. Nou, dan moeten we dat goed in elkaar gaan zetten en dan wordt het gewoon een Krabita badi mo peta kikogwa kerki. Krabita badi mo peta kikogwa kerki. Er was een reden waarom ik even gniffel. Ik denk meteen naar al die vragen die gaan komen. Wat moet ik aan naar die pre? Nee, we hebben krabita masker. Nee, absoluut niet. En weer mope, de klare. Krabita baati mo peta kiko wa keer ki bika moro langa weta moro sondu wedu. Interessant. Ja. Dat o da thema fa pri. En o gewan biji gus pri. Gusi wo pri. O seto jani fu manga bua dai. O sente babi konton jani fa afe. O to chima jousu ko baba gen konuma. Abe monti ta yeru adu. Katakini ziyete mwa mamba kurobijani. Koto koibu ya nkrami tankraji madai. Na fabraduna hamila ya kutibato honu. Manasisi kumtiefo ya ube nkumai. Ha, ubali dendo po mainingete, dendo po mamaburu hadu mpatatabro tando. Ha, katakibe kansa, du yow den. Ya katakibe te kontondu afe. Odusa abo kekere, odusa abo wo. Danku mintie. Oh, taba banko suja ni afe, afebla kamala libo no tutufa afle muge te kumanya abla jani konton. Ah, ya somo mbu ya uchi sobia. Misa musumiti tiro kida, imseti jani fimanga buwada hii, mikame kawo ya sidensa, mikame ya posu kukangu isi, michubu kifu misange isange nisa woron tutusa ajini ba. Dan, nafabra du, mikame ya koto koi boida me barifa amemsa ini. Barfa mem sa ini bika mikotokoi mami safoni tete miyen kete bobi sababu ten konabanba ini watando ben kumani fasai varobla tando tomiti baka bari sabakutai da womita bembai sabakutai womita bembai sabakutai womita bembai efuna na kejampo wakwisa mensen op Facebook tot morgen om 3:00 'smiddags met Takafu, Liepafu. Yes.